Yo, Nathan hier, a.k.a. One Tigger. Vandaag gaan we vibey soundscapes maken. Hope you're ready. We gaan dus een soundscape maken en ik doe dit vaak aan het begin van de track, gewoon puur om een sfeer neer te zetten. En het kan binnen 1 minuut. Ik heb het trucje geleerd van een maatje van me. En sindsdien gebruik ik het regelmatig, ook op mijn album. Ik hoop dat jullie er wat aan hebben. Let's get into it, man. Oké, ik begin met een vocal sample. Heb ik gewoon gedownload van... En het klinkt zo. Niet zo heel veel bijzonders, maar ik pak een apparaatje hier erbij. Het is een gratis apparaatje, ik zal het linkje bij de video posten. Die zet je over de sample en als ik hem nu afspeel... en ik druk op ready, krijg je dus dit. Wat het apparaatje doet, hij maakt hele korte samples, hele korte afspeelherhalingen van de sample. En die kun je ook nog verplaatsen. Je kan hem wat smoother maken met spray. Je kan de positie veranderen. En je kan hem meer voices geven, waardoor die heel breed wordt. En nu ga ik eigenlijk op een kliktrack een loopje opnemen, zodat je daar iets mee kan doen. Perfect. Oké, ik heb nu een klein loopje gemaakt van wat we net hebben opgenomen. En om hem wat meer vibe te geven, pak ik een plugin erbij. En die heet Retro Color. Van XLN Audio. En deze geeft instantly een soort van retro effecten van vinylkraakjes en wobbles, distortion erop. Om een beetje het geluid, het gevoel van een oude plaat weer te geven. En standaard klinkt die zo. Ik kan natuurlijk heel heftig doen, maar een beetje wobbel. Is wel nice. Je kan gewoon een beetje fucken met instellingen tot je het lekker vindt. Oké, cool. Nu doe ik nog een beetje verb erbij. Ik gebruik zelf vaak de Valhalla Vintage Room. En dat geeft hem gewoon net wat meer ruimte in je mix. Dus dat klinkt zo. Oké, op deze manier hebben we dus een basis gezet voor de track. En dat was meteen ook mijn tip voor vandaag. Ik hoop dat je er wat aan hebt. Use it wisely. Ik ga nog een beetje vibe op het keyboard. Misschien wat inspiratie voor jou. Tot de volgende keer. One, two, go.